Je kijkt naar de laatste kilometers in de profronde van Noord-Holland. De vierde koers in de topcompetitiereeks waarbij de eindwinnaar gegarandeerd prof wordt bij Team Rompot. Te weinig wind resulteerde in een massale aankomst in Assendelft en daarin gaf Joachim Arisse sprintles. Ploegleider Adrie van Houwelingen was in zijn nopjes, maar ook Arisse, want het was lang geleden dat hij een grote klassieker in een massasprint won. Ja, waarschijnlijk doe je op 2010 en dat is inderdaad al wel weer een poosje terug, ja. Ik had vandaag mijn beste dag niet, maar sprinten gaat tegenwoordig wel weer lekker, dus ja, we zullen zien wat het nog brengt dit jaar. Is de topcompetitie voor jou een doel? Nou, het was op zich wel iets waar ik graag goed wou zijn, omdat het sowieso al mooie wedstrijden zijn. Uiteindelijk nog maar weinig punten gehaald, dus het zal gewoon niet makkelijk worden, maar ja, wie weet waar we nog uitkomen. De koers kende vele valpartijen. Jasper Bovenhuis, gisteren nog winnaar van de Arno Wallert Memorial, was een van de slachtoffers. Maar ook de leider in de topcompetitie, Elmar Reinders, maakte kennis met het asfalt. Elmar, je was gevallen en ik zag jou langs de auto rijden en je zag er behoorlijk aangeslagen uit. Hè? Hoe voelde je je op dat moment? Ja, we reden weg met een groep en ik was even aan het overleggen met Jeff wat we gingen doen. En toen stond er ineens een paaltje en Jeff zei pas op, maar toen zat ik er al bovenop. Je lacht er nog bij? Nee, ik kan moeilijk gaan huilen, maar dat hoort er ook bij. Ah, ik had wel pijn en ik dacht van het is niet verstandig om verder te rijden. En eerst even kijken wat er aan de hand is. Ik denk dat alles meevalt en dat ik volgende week gewoon weer 100% fit aan de start sta. Al dus een optimistische Elmar Reinders. Het snelle jellepakket voor de strijdlust ging naar oud-Nederlands kampioen elite zonder contract Koos Jeroen Kers van het Babydump Cycling Team. Joachim Arisse wint dus de profronde van Noord-Holland voor de Noor Troels Korsaat en de Zwitser Tristan Marquet. Elmar Reinders gaat ondanks zijn val nog fors aan de leiding in de topcompetitie en Twan Brusselman wist zijn positie in het jongere klassement zelfs nog iets te verstevigen. De eerstvolgende koers in de topcompetitiereeks is de Zuidoost-Drenthe Classic PWZ Zuiderval-tour op 25 april aanstaande. Wil je de volledige uitslag van deze koers nog eens nalezen of de standen in de topcompetitie bekijken? Ga dan naar www.topcompetitie.nu.